professor Volhoven, u hield deze week de Sikko Mandholz-lezing. En tijdens en vooral na afloop hield u een behartenswaardig betoog over de onafhankelijkheid van onderzoekscommissies. U zei, het zijn misschien wel diepgravende onderzoekscommissies, maar onafhankelijk, dat is mijn brug te ver. Waarom zijn ze niet onafhankelijk? Als er een ernstige gebeurtenis heeft plaatsgevonden, dan praat je over altijd woelige omstandigheden. Niemand zit te wachten op de waarheid. DSB-affaire en de politieke betrokkenheid van Nederland bij de oorlog in Irak. Respectievelijk meneer Davids, een hele gerenommeerde man. En meneer Scheltema, ook een hele gerenommeerde man, zijn daar de voorzitter van. Waarom zouden die niet onafhankelijk kunnen zijn? We hebben ontzettend veel onafhankelijke onderzoekscommissies van verschillende waarden. Die kunnen fantastisch zijn. Maar als je een garantie wil hebben voor het welslagen, dan heb ik altijd gezegd, dan heb je een wet nodig. Je kan ontzettend veel laten. Wat je misschien in Nederland ter discussie zou moeten gaan stellen als er zo'n commissie voor een belangrijke zaak wordt ingesteld, of ze dan niet gebruik zou kunnen maken van mijn wet. Want op een zeker moment dan liggen de spelregels voor iedereen vast waar je aan moet voldoen. Niemand zit te wachten op de waarheid. Dat heeft u al 2 keer gezegd. Ja. De eerste zin was, niemand zit te wachten op de waarheid. Nou, en nu weer. Nou, maar dat is toch als ik het 3 keer zeg, dan is het dan is het waar. Oké, sorry. Het is net de Bijbel. Als de haan 3 keer kraait, dan... Van Linden, je hebt een mooie documentaire, Paul en ik hebben hem kunnen zien. Verloren band. Een documentaire over de scheiding van je ouders gemaakt. Zij zijn al 40 jaar gescheiden. En ze zijn na die scheiding, hebben ze elkaar nog wel heel even, één keer even gezien, maar eigenlijk de afgelopen 40 jaar niet. Mijn goede God. Waarom? Nu komt al het verdriet pas los. Heel raar. Altijd weggedouwd. Wat voor soort gezin was het? Een trucker in Hillegom, transportbedrijfje, het Hollandse Holland. En een moeder die wc's schoonmaakte toen ze jong was. Er was geen cent om je kont te krabben. Wat merk je als kleine jongen van het huwelijk wat je ouders hebben? Of wanneer het slecht gaat? Hoe merk je dat? Als er iemand in de keuken met je moeder vrijt die je vader niet is. Als je vader door de kamer kruipt en zijn hoofd tegen de muur slaat tot bloedens toe. In de film zegt mijn vader, zij wilde daar gaan werken en dat had ze georganiseerd omdat ze dan John tussen de tulpenbollen kon ontmoeten. En mijn moeder zegt, we hadden geen cent. Frank, dat weet je, de deurwaarders die stonden op een paar maanden voor de deur. Dan bracht ik het familiekopen naar de buurmensen om te voorkomen dat dat meegenomen werd. En je vader wilde dat ik daar ging werken, zodat ik een rijbewijs kon halen. En het is toeval geweest dat ik John ben tegengekomen. Wij hebben dus een jaar met z'n drietjes gewoond. En geen contact met je moeder dus? Wij hebben mijn moeder 10 jaar doodverklaard. Mijn moeder kwalijk genomen dat ze weg is gegaan. En dat blijft altijd als de zand in de machine zitten. En ik ben woedend geweest op mijn vader dat hij niet kon zeggen, oké, we gaan praten. En tegelijkertijd hield ik zielsveel van allebei die mensen. En sinds het maken van een film nog veel meer dan ik altijd heb gedaan. We gaan het hebben over de schuldhulpverlening. Gisteren kwam er een onderzoek van het Nibud. 3,5 miljoen huishoudens lopen financiële risico's. Ja. Dat heeft natuurlijk te maken met de crisis voor een gedeelte. En het heeft te maken met de financiële moraal die we hebben, geloof ik. Hè? Nou, dit is wel even in een notendop hoe je er tegenaan kunt kijken. Maar zo simpel is het eigenlijk wel. Het zou fantastisch zijn als we al bij kinderen toch weer iets meer mee kunnen geven. Dat het belangrijk is dat je leert om met geld om te gaan. En dat geld niet maar zo altijd voorradig is. Maar kinderen zien van hun ouders dat dat niet hoeft. En als ze televisie kijken, zien ze ook dat dat helemaal niet hoeft. Want je kunt gewoon iemand bellen en die is heel vriendelijk en dan krijg je zo een nieuwe fiets. Ja, dat is dus bij uitstek. Maar u heeft wel een spijker op de kop. Want we hebben niet alleen maar de nieuwe fiets, maar ook hele keukens, flatscreens, auto's. Koop hem nu en betaal in 2011. Ja. Sancties. Kijk, als je meteen mensen in het cachot moet gooien omdat ze aan het eind van de maand rood staan, dan kunnen we dus ongeveer 1/3 van dit land in het cachot gooien. En dat lijkt me nu niet handig. Geen files meer. Ja, Onmiddellijk oplossen dat probleem eigenlijk. Misschien moet ik dan nu wel iets idioots zeggen. En dat is dat zo'n recessie dan wel een tikkie helpt. Want ik zie nu dat ook die ouders prima in de gaten krijgen dat ook zij de tering naar de nering moeten zetten. Jij zei in het begin van de uitzending dat je
over die DSB-affaire bijvoorbeeld wel ingaat in je show. Heeft dat te maken met waar we het net over hadden? Namelijk mensen, misschien wel in jouw publiek, die in financiële problemen zijn geraakt door die meneer Scheringa? Nou, dat weet je natuurlijk niet. Je treft van alles, dus die zullen er ook bij zijn als ze nog een kaartje kunnen betalen. Maar ik heb het wel over, wat ik net zei, ik heb het wel over het beeld wat bijvoorbeeld uit die spotjes komt. Van allemaal hele blije mensen. Weet je wel, een gezinnetje, we hebben een nieuwe auto, we hebben een nieuwe keuken, we hebben een nieuwe badkamer. En daardoor zijn we heel gelukkig. En dan zijn ze heel blij tot ze moeten afbetalen. En dan blijkt het toch een ander verhaal te zijn. Is dat voor een voorstelling niet een erg moralistisch uitgangspunt? Niet zoals ik het doe. Lijkt die mensen die er vanavond waren, en dat geldt de meeste avonden, moeten heel erg hard lachen om dingen die ik vertel. En ik vind het van belang om het soms even over iets te hebben wat volgens mij echt van belang is. Ik denk dat bijvoorbeeld klimaatverandering en alles wat daarmee te maken heeft, energieproblemen, waterproblemen, voedselproblemen, het grootste probleem is waar wij met z'n allen naartoe gaan. Echt, weet je wel, waar de heer Wilders het over heeft, is allemaal interessant, maar laten we eens een keer ophouden over moslims, laten we het over echte problemen hebben. Ik denk dat dat het grote probleem is. Nou, daar moet je een idee bij hebben. En dat heeft met consumptie te maken. Dat heeft te maken met wat wij doen en wat we niet doen. Dat betekent niet dat ik daar sta van je moet dit en dat. Alleen, ik mag het wel hebben over dingen die mij bezighouden.